worden. Kijk, Ja. dit is het hoofd. Ja. Maar het is niet alleen maar het hoofd. Kijk maar, ik ga naar achter. En ik kom aan de andere kant terug. En dan zitten we dat dat plafond, dat is helemaal Maria. En die schepping, die zit ingebed in de schoot van die Maria. Oh, Adam en Eva. Toch? En door is Adam en Eva in het paradijs. En dat paradijs, dat wordt heel mooi aangegeven. Hier zitten we in een leeuw. In een leeuw met een bloem in de mond. Dat heb ik en die waarschijnlijk wel nog nooit gezien. Die kunnen we alleen maar voor in het paradijs. En hier staat een lam. Ja, hier zo. En lam en leeuw stond vredig tegenover elkaar. In het echt zal het lam en lang verdwenen zijn. In het paradijs kunnen die samen leven. Maar in het paradijs moet de leeuw wel honger lijden dan. Ja, dat zo. Ja, daar heb ik nog niet in Zo paradijselijk vind ik dat nou ook wel niet. Maar ik snap de gedachte erachter. Ja. En hetzelfde is aan deze kant ook te zien. Daar zijn er dus 4 hoofden. Koning David, een goede koning, die wordt versierd met bloemkes. Mozes, Jozef en Maria. Maar het zijn niet alleen maar hoofden, want hier is het boek van Maria en hier zijn de been en in het boek zit Jezus. Oh. Maria in verwachting. En dit is de volwassen Jezusfiguur met de kam van de haan, want hij moet voorzichtig zijn, hij moet oppassen. Dit is Petrus en dit is de haan. En nu zien we voor hier de kleine haan, maar kijk hierboven is ook de bek van de haan. En ik ga weer naar achter en dan zien we voor dat de ganse wand haan is. En in dat grote geheel zijn dan weer die afbeeldingen gemaakt. En dan moet ik natuurlijk immers op wijzen om dat meteen te zien zelf. Dat is... Nee, dat is ondoenlijk. Ja. En, En dat zijn de apostelen, de mensenvissers. kijk. Ja. En de kruisiging van Jezus. Ja. En dat is het wat heel veel indruk maakt, want hier raken de planeten als het ware uit hun baan. En dan hebben ze hier Johannes, die staat in de Jordaan. En Johannes doopt de mensen en hij doopt ook Jezus. Jezus strekt ene arm uit in de richting van Johannes en de andere arm in de richting van het dier van de angst. En de angst van dit dier zet zich voort in deze man. Als er kinderen in de kapel komen, die zeggen altijd, och, dat is een hockeyer. Maar als we stik of stek en oog combineren, is dit de blinde. En de blinde staat voor de lichamelijk en of geestelijk gehandicapte mens. En die wordt getroost, of misschien wel genezen, door iemand die goed is. Kijk maar, hij is ook weer versierd met bloemetjes. En hij lijkt troostend en misschien wel genezend te hangen op zijn mond. Maar hij heeft wel de beperkte blinde man, die misschien ook slechter bieren is, die heeft wel gedeeltelijk dezelfde kleur als... Ja, maar dit was oorspronkelijk donkerder. Als de angst. Ja. Oh. Kijk, en het is niet alleen de kleur, het is ook de stand van die pupillen. Die drukken angst uit. Dit is allemaal vastgelachen ook door Hans Truijen. Zijn gedachten achter het ontwerp. Nou, Hans Truijen heeft de grote lijn er dus verteld. Maar voor wie kleiner dingen, want er zijn een heleboel dingen die ik nog geen wil weten. Maar Hans Truijen zegt immer, mensen moeten het zelf interpreteren. Dat maakt het voor ons wel leuk, want die interpretaties van mensen zijn soms heel variërend. Let zit iemand tegen mij. Is dat niet iemand die in verwachting is? En toen bleek het dat die mevrouw in de kraamzorg werkte. En dat was de eerste keer dat ik dat hoorde. Door. En waarom? Ja, dat die boek. En dan Oh, op die manier. Ja, en profiel, god. Ja. Maar dat is voor u toch ook leuk, dat tijdens die rondleidingen er ook steeds weer
gedachten Ja. bij mensen opkomen. Ja. En die kent je dan weer in ook verhalen gebruiken, zoals je nou ook doet met de mevrouw van de kraamzorg. Dus het blijft leuk. En net zei immers, kijk, nou begint het. In het begin wordt er niks, alles duister, hè. En dan kom ik op het laatste door aan en dan zeggen mensen denken van, god, het is niet af, er is geen kleur. Zou er geen zin mee gehad hebben? En dat zijn ook van die leuke opmerkingen. En het is natuurlijk het contrast. Hè. In het begin wordt het duister en daar is het licht. Maar is die gedachte van, weet je of Hans Truijen zelf een gelovig mens was? Toen Hans Truijen begonnen is, heeft er eerst gezorgd dat hij alles helemaal wit wordt. Hij wil op een blanke achtergrond beginnen. En zijn zoon vertelde dat er toen met 2 geestelijken het hele verhaal heeft doorgenomen. Want hij wou dat het echt klopte allemaal. Ja. Maar aan de andere kant zit Hans Truijen zelf als kunstenaar van, ik lood wel veel aan de verbeelding van mensen over. Ja. Ik ga niet alles uitleggen. Nee. Maar is dat niet ook een beetje wat het katholieke geloof en het verhaal van de schepping en van Jezus, wat tegenwoordig nog steeds verteld wordt, dat is toch ook een interpretatieduk die lui, of dat nou geestelijke zien of niet, geven aan de hand van het Bijbelse verhaal. Het zijn toch altijd interpretaties. De ene pastoor vertelt weer een ander verhaal als de andere pastoor. Ja, met het grondidee. Het grondidee. Ja. Maar Hans Truijen was een heel gesloten mens, dus hij vertelde ook niet veel. Met die meneer Baudelaire was een heel communicatief iemand en die woonde hier tegenover. Dus ik denk dat die wel denkers samen gekald hebben en tot zo het een en ander ontstaan is. Kijk. Ik denk dat dat heel belangrijk is geweest. En wie lang het meneer Baudelaire senior de rondleidingen? We hebben het gevierd dat er dus 40 jaar rondleidingen gaat. Ja. En de laatste jaren dus gaat minder. Maar 40 jaar heel actief. Ja. En toen wordt het zo peu gaat minder. Ja, en hij is onlangs overleden? Ja, verleden week. Ja. Ja. 40 jaar rondleidingen gegeven. Ja, prachtige plek. We proberen het een beetje in stand te houden. En met hoeveel ziet je? Ja, dat is het grote probleem. Heb je nog mensen nodig? Ja. Nou. Ja, we hebben nog mensen nodig. En dat is een groot probleem, omdat er zijn wel eens mensen die voor de vragen van ik denk, die zijn toch heel geschikt voor, maar heel veel mensen zeggen, we willen dus niet bingen. Kijk, en de kind natuurlijk niet zeggen, verdoont het op de dag, want mensen melden zichzelf aan sinds corona, doen voor op deze manier. Ja. En waar moeten jullie zich aanmelden dan? Via internet? Ja, via de site. Oké. Ja. En wie heeft de site? Gewoon Catharina Capelle-Miers. Oké, Catharina Capelle-Miers. Goh, en wat zien de eisen? Waar moeten ze aan voldoen? Om dat te kunnen doen? Om rondleidingen te mogen geven. Moest ze een bepaalde leeftijd hebben? Moest ze man zien? Moest ze vrouw zien? Nee, we zijn blij met iedereen die zich daarvoor interesseert. Ja, want we hebben de mensen alle mogelijke leeftijden. Ziet je zelf een gelovig mens? Ja. Geit. Het geit. Ja. Hoe is het dan om dat verhaal te vertellen keer op keer? Nou, daar heb ik dus eigenlijk geen moeite met, moet Nee? ik eerlijk zeggen. Want dit wat hier afgebeeld is, ja, dat is het verhaal, dat heb je zo dikwijls gehoord. Dat hoor je thuis, dat hoor je op school enzovoort. Dus het is het oude verhaal, hè. Werden er ook wel eens gewetensvragen gesteld tijdens een rondleiding van lui die bijvoorbeeld opgegroeid zien met het geloof, hè, die op zondag altijd naar de mes moesten, catechismus leren en zo, en die misschien hun geloof een beetje kwijt zien geraakt. Ja. En die door dan ook een bepaald beeld van hebben gekregen van wat hij ook te zien is. Nou, dat heb ik dus er niet meegemaakt. Wat mij wel opvalt, dat gereformeerde protestantse mensen ontzettend veel weten, dat ik soms denk van, oh wie, die weten veel meer als ik als katholiek dan weet. Ja. Wie komt dat? Wie komt dat? Ik merk ook dat die bijvoorbeeld, alle verleden week waren een groep mensen die hier zingen.
En jong en oud, die zingen die liederen allemaal uit de kop. En dan denk ik van, wie is het mogelijk dat zo de katholieke mensen niet mogelijk zijn op het moment. Het kapelke leed bijna op de grens tussen Nederland en Duitsland. Doet je ook rondleidingen in het Duits? We doen het in het Duits, heel veel, soms ook wel eens gemengd. En enkele keer in het Frans. En ja, een keer wordt het in Engels gedaan. Ja, ja. Is er een verschil tussen Duits publiek en Nederlands publiek? Nee. Als het gaat om de beleving, want in Duitsland is dat nog allemaal heel officieel. Hè? Als ze echt van die geluidenavels moesten die goed laten schrijven bij de kerk. Ja. Hè? Nou, ik heb hier nooit verschillen gezien. Nee? Nee. Die 11 minuutjes zijn lang. Oh. Hoe ver zien we mee?